welkom terug bij de Wild & Paul Reaction Channel. Ik weet ik heb nog niks gedropt redig in die laatste 2 weken of een week of zo niet. Maar zoals ik al zei, ik weet nog niet wat zijn video het was hier. Als ik ook bezig met andere projecten. Maar het is leuk om terug te wezen, man. En baie dankie voor die nieuwe subscribers en baie dankie voor die wie loyal supporters is aan die channel. Ik waardeer het baie. Anyway. Oh ja, dat heb Bram my of nee, is fijn. Anyway, ik heb YouTube opgemaakt toen daar die movie op. Heroes, Luda G, Don Kepo, CTT Beats official music video. Toen check ik ook, kom. Dat is nog mijn eerste video nadat ik nog iets gedropt heb, maar yo, kom eens doen die ding weer, bro. Eens doen die ding. Stoos maar kak in die hoedstop. Yo, Don. Nah, go to you already know about. Yo, Don, me bro, kijk in hij. Ons moet erop, me bro. Vandaag in die hoedstok, ja. Heroes. Ja, so pull up. Wacht. Moet niet zeggen ik trip, maar ik denk ik trip. So Luda G komt bij die huis uit, ne? Of was het deel van die musicvideo's concept? Hij komt bij die huis uit en dan verschijn hij bij die huis. Is het diezelfde huis? Of is dat... Nee, man. Maar kijk, als je hier kijkt, is hier bungalow, ne? Langs die sides. En als je hier kijkt, is hier huis. Vang ik het ook hier? Anyway, het gaat aan. Go dit. Ja, het zei Luda. Don Capo. En dus fok het op, man. Oh, is Don Ja, Capo. dus fok het op, man. Ik op je phone samen met Don en in Steam. En ja, missie zijn shit dat ons moet drop. Probeer samen het soppen met bloed op. Ik zijn die stoers, maar kak in die hoedstop. Ik zijn hero voor allemaal de light is. Ik leg je ghetto, ik leg je hoed op. Ik denk, weet je wat? Ik denk die mensen verstaan Luda G's lyrics verkeerd. Nee, ik denk die feit dat hij nou rap alsof hij gunne en wat zo even bezit en goed zoals die, ne? Denk ik, hulle staan het verkeerd. Hulle verstaan het verkeerd, ne? Soos bijvoorbeeld, soos wat hij nou hier sê, ne? Ik ga nou explain wat ik bedoel. Don en in Steam. En ja, missie zijn shit dat ons moet drop. Probeer samen het soppen met bloed op. Ik zijn die stoers, maar kak. Hij sê, hij bel vir Don, want Don, en hij sê vir Don, kijk, Don, ons moet drop. En hulle gaan seker studio toe en hulle gaan record, maar hy sê ook hierso, hy kom in 'n chopper dier met bloed op, something soos hy. Ek gaan net weer luister. Ja, dus fok het op, man. Ik op je phone samen met Don en in Steam. En ja, missie zijn shit dat ons moet drop. Probeer samen het soppen met bloed op. Ik zijn die stoers, maar kak in die hoedstop. Sien julle daar, sien julle? Hy was op die phone saam met Don en toe kom hy die met 'n chopper met bloed op. Weet julle, hy kan verwys na sy pen, sy lyrics wat hy like mee kom. Verstaan jy? Want hy het al klaar die goed neergepen. Dis hoekom sê hy dat hy in die studio is en hulle record die number. Ek dink die mense moet nie Luda G se lyrics verkeerd verstaan nie. Dis seker, dis die way hoe hy dit skryf, dis die way hoe hy dit skryf, dis die way hoe hy dink. Maar daar is altyd 'n dieper meaning. Maar anyway, kom ons gaan aan. En dus fok het op, man. Ja, dus fok het op, man.
Ik op die phone saam met Don en die steam. Ja, missie sy shit dat ons moet drop. Pot die saam met soppen met bloed op. Ik zijn die stoers, maar kak in die hoed stop. Ik zijn hero voor allemaal die lighties. Ik lig in ghetto, ik lig in hoed op. Han gaat zien, nooit trek ik mijn broek op. Ik blijf door voor die streets, hulle soek nog. Is kwaai nee, wat hy ook bedoel, soos like, hy is 'n hero vir die ladies, like, hy lig die hoed op, hy lig sy plek op, maar hy gaan nie sy jeans op lig nie. Has baie meanings om daai, maar ek wil nie te technical raak met dit nie, want ek dink Don Capone het nou deurgekom of nie, maar shout out Don Capone, but shout out Luda G, my bro. Ik lig in hoed op, Han gaat zien, nooit trek ik mijn broek op. Ik blijf door voor die streets, hulle soek nog. I'm with Luda and we got the streets hot. Make a movie whenever the beat drop. Going all the way up to the treetop. So quick to put out the mist when I see ups. Niggas claim that they hot, but they not. Now you say that they lit when they talk, then it flop. Come Kyk hier so, Don, my bro. Net dis raad vir jou. Ek het nie gehoor wat jy nou sê nie, my bro. Maar ek gaan nou weer probeer, my bro. Sodat ek kan luister wat jy sê, you know? Want julle song se naam is Heroes. So, kom ons kyk. Ik blijf door voor die streets, hulle soek nog. I'm with Luda and we got the streets hot. Make a movie whenever the beat drop. Going all the way up to the treetop. So quick to put out the mist when I see ups. Niggas claim that they hot, but they not. Now you say that they lit when they talk, then it flop. Coming for nicks if they ready or not. I'm with the gang making kak in the spot. Als ik een trap, hij moet al mijn gaten in rond te wis. Ik was 16, toen flip ik een korte brik. Ik alleen net die fucking records gebrik. Doe net. Ek was 6, toe flip ek 'n korte briek. Yo, wat sê Luda? Or not. I'm with the gang making kak in the spot. Als ik een trap, hij moet al mijn gaten in rond te wis. Ik was 16, toen flip ik een korte brik. Ik alleen net die fucking records gebrik. Hy sê hy was 6, toe flip hy 'n korte briek. Ek weet nie of hy die waarheid is, Luda G, my bro, man. Maar okay, rap is fictional. Het julle die beef tussen Kendrick en Drake gefollow nou? Daar was ook baie klomp fictional goed wat hulle opgemaak het, like. Maar ek weet nie. Maar ek dink 'n mens moet ook seker maar verstaan dat het fictional is, want ek weet nie of het waar is nie. Miskien is net Luda G wat weet. Toe hy 6 was, toe flip hy al 'n korte briek. 'n korte is amper soos 250,000. Wanneer 'n halwe is 500,000. Okay. Let's check my gereden. Een trap, hij moet al mijn gaten in rond te wis. Ik was 16, toen flip ik een korte brik. Ik alleen net die fucking records gebrik. Doe net gebel, ik het uitgestikt. Ik was vastgevangen, wat ik het uitgebrik. En die ghetto weet ik mijn tijd geniet. Maar ik is nog op in de tijd verdiend. I was down in the dirt, now I'm with the coach. They be like, Donnie, you finna blow. Smoking the gas when I'm feeling low. Sliding for Luda, no matter which way it go. Ayo, 21, what they be hating for? I'm a popper and aim at a nigga's stone. I'ma slide through his shit, do it on my own. If you don't got his phone, then we take his clothes. Ik zit niet trip als mijn phone lay. Ik stier mijn kilo uit, met een eierpie. Als je schiet in een folder. Fiets ik onthoud, ik was broken in old days. Want ik heb het gemaakt, met ik go ways. Als hij praat op mijn naam, ik maak jou freak, hij is een close case. Ik let het nooit zijn, 762, ik let het nou erin. Ik laat die dunk druk. Pour a glass of the Henny, then take a slug. Me and Luda leaked up that they look geschruk. Think that I'm lacking, must be getucked. In the body, we making a miss. If I don't have the pay, got the miss. Like, they know we do it the piss. Fuck the talking, we taking the wish. Ik op die phone. If I don't got the pipe, I have the mess. Massa kennis. Ek weet nie hoe ek voel oor die song. Ek weet nie. Die song se naam is Heroes. Maar wat ek nou dink is, ek gaan weer sê ek hate nie. Ek hate nie. Wat ek verstaan, die song se naam is Heroes, maar ek het nog niks gehoor wat hulle regtig like aan die begin het Luda G gesê hy sit sy plek op die map en hy represent Parel. Maar na daai is dit heeltyd like ek het die daai. Ja, kom ons gaan verder. Ek dink Luda die begin spit.
We do it the best. Fuck the talking, we taking the wish. Ik zet die phones aan mij doen en in steam. En je missie zijn shit dat ons moet droppen. Kodeers aan met soppen met bloed op. Ik zijn niet stoers, maar kakken niet hoed stop. Ik zijn hero voor allemaal delighties. Ik leg in ghetto, ik leg in hoed op. Han gaat zien, nooit trek ik mijn broek op. Ik blijf door voor die streets, hulle zoek nog. I'm with Luda and we got the streets hot. Make a movie whenever the beat drop. Going all the way up to the treetops. So quick to put out the mist when I see ups. Niggas claim that they hot, but they not. Now you say it daily when they dropped in it flop. Coming for niggas if they did it or not. I'm with the gang making kak in the spot. Oké, die ding is klaar. Maar anyway, Kiki man. No hate van mijn kant af. Moet niet vergeten om te subscriben. Maar anyway, it's Walden Paul Reactions. Hey man.